Zeggen ze echt in Piel en Maas? Nee, Piel. Peel. De naam is Piel. No. Deze aflevering werd mede mogelijk gemaakt door de provincie Limburg, gemeente Peel en Maas, Omroep P&M en de bibliotheek Maas en Peel. Vandaag is de vierde aflevering alweer van Plat in de Ploeg. Ik kom vandaag langs bij Omroep Peel en Maas. Gewoon witlopen op de redactie. Het lijkt natuurlijk wel een beetje een dienststruitje. Die heb je er al best wel veel in gedaan vroeger. Die stage, samen met de journalistiek en zo. Oh, ik heb echt nul ervaring met. Ik vind het wel leuk. Ik ben een beetje Saai, ja? Ik weet, ik kan me er niet bij voorstellen. Maar ik heb gewoon niks met beeld, geluid, camera. Oh, ik loop hier zo warm hè? Ja, nee, ik vind in de spotlight heb ik niet zoveel met en ook achter de schermen vind ik al helemaal Ja? Ik heb ook nooit een rol gehad bij het cabaret of zo. Oké, het Stella Maris cabaret was echt een iconische theatervoorstelling van onze middelbare school. Maar dat bestaat helaas niet meer. En ik heb me één keer opgegeven voor de visagie, maar dat was omdat ze dan een paar over kwam. Op maandagochtend. Dit heeft ze echt een hele belangrijke rol gehad. Ik heb eigenlijk echt wel als kind al actrice geworden. En bij het cabaret in Meersje, bij het Stella Maris, wilde ik ieder jaar de auditie voor de toneelploeg. Maar ik kwam er nooit doorheen. Ik wou zo niet gewoon acteren. En 1 jaar kwam ik er doorheen, maar toen hij ze veel te veel lui aangenomen. Dus hij had echt een rol van 1 scène. En toen ben ik het jaar daarna maar in de videoploeg gegaan. Ja, en dat vond ik helemaal geweldig. En toen heb ik ook mijn leven voor vloggen ontdekt. Als we gewoon ook bij het redactieoverleg aansluiten. Ja, dat heb ik erop gezet. We moeten even kijken wat er mogelijk is. Het plannen van de afleveringen van Plat in de Ploeg kost natuurlijk ook best wel het projectmanagement. En ik heb bijvoorbeeld voor iedere aflevering een draaiboek. En nu zijn we voor het draaiboek door aan het nemen. Maar ik heb wel 1 fout, want Sophie is er niet. Waar is Sophie? Sophie. Van Wessendijk. Van Wessendijk. Onze achter de camera persoon. Ja, dat klopt. Nee, het kost best veel tijd, dus het is niet heel actueel. Zus, heb je er zin in vandaag? Yes! Ik vind het ook spannend, want ik denk voor heel veel dingen gewoon doen die ik nog nooit gedaan heb. Kijk, daar staat het al. Omroep P&M. Hoi, leuk dat je kijkt naar Plat in de Ploeg. Ik ben Lotte uit Limburg en samen met mijn bestie Suus gaan weer aan de gang. In Plat in de Ploeg sloven we ons uit in verschillende beroepen. Van werken bij de televisie, sjoefelen in de grond of zelfs het runnen van een kinderopvang. Wij is de echte ploeggaard. Dus Suus zit in Plat in de Ploeg. P&M. Omroep Peel en Maas. Nee, Omroep P&M denk ik. Peel en Maas. Hey. Goedemorgen dames. Goedemorgen, ik ben Lotte. Nick. Hallo, Suzanne. Hoi, kom binnen dames. Nou, leuk, dank Ja, kom binnen. We zijn aan het verbouwen, dus het is een beetje smoetsig. Oh, dat is een hond. En de Billy, de omroephond. Oh, hey Billy. Hallo. Is dit Tinehond, Nick? Ja, dat is mijn hond, inderdaad. Dat mag ik fijn metbrengen elke dag. Dus Nick, we zijn vandaag bij de Omroep P&M. Zeg ik dat goed trouwens? P&M, ja, de afkorting van Peel en Maas, maar Omroep Peel en Maas is hij niet. Dat is goed. Omroep P&M. I told you. What did I tell you? Oh, Suze, echt gelijk. Wat is die functie bij de omroep? Redactie een stuk. Ik presenteer radioprogramma's. Elke dag doe ik lunch live op radio en televisie. Ik doe de top 15, het nieuws. In het weekend doe ik weekend met P&M. We bedenken ook programma's. We hebben Dancing with the Stars gedaan. We hebben de Mask Singers gedaan. Bekend van nationale televisie, maar dan met een vertaalslag naar het dialect. Dat soort programma's. Nou, en er zit altijd onder bepaalde druk. 5:30 wordt alles klaar zijn. Elke dag hebben we het nieuwsuitzending. Dus er moet elke dag er iets gepresenteerd worden. En de trein die loopt altijd. Hè? Hi. Dames, hey. Hallo. Hi Silke. Hi Lotte. Ik stel ik voor aan Silke. Dit is onze kameraad van deze aflevering. En een kameraad kent de ins en outs van de werkplek. Veel morgen met haar met op paard. Hey Silke, wat is dit die omroep P&M? Nou, ik doe vooral eigenlijk alles achter de schermen, productie, filmen. Ik gooi ook mij op nieuwsitem. Via mijn opleiding heen terechtgekomen. Ik heb media en evenementenmanagement gedaan op het Sint-Lucas in Bokstel. En toen heb ik hier mijn afstudeerstage gehad. En toen ben ik eigenlijk zo blijven plekken. Ja. Ze komen vandaag met lopen. Alles in het dialect. Niet zo moeilijk toch? Gewoon je plek. Jawel. Ja, dat is het. Hè. Wij doen dus het Nijs en dat soort dingen normaal gesproken altijd in het Nederlands. Ja, nieuws. Ja. En sommige mensen hebben er moeite met. Hè. Ja, het is lokale omroep, waarom niet gewoon de lokale taal? Ja. Er is inmiddels zo'n hoop import dat het toch in het Nederlands moet. Zeker de belangrijke dingen, dat iedereen het kan volgen. Ja. Maar de muziekkeuze in onze programma's is toch altijd nog gemixt. Ook nog altijd zeker een dialectplaat
in elk oor. Silke, wat gaan we vandaag doen? Dan ga ik eerst even een rondleiding geven hier door de studio en beneden de radiostudio's. Dan hebben we ook nog een nieuwsitem. En jullie gaan zelf het nieuws opnemen. En jullie gaan het in het Hellisch dialect. In het Hellisch dialect ook nog. Oh my god. En dus ik moet het nieuws lezen eigenlijk in het Hellisch dialect. Ik heb dyslexie. Ik heb de Tine Challenge gewerkt. Ik heb hier echt heel veel zin in. Ja, ik vind het Ik ook wil cool. al helemaal zo met mijn jasje zo. Goedenavond. Welkom. Nee, niet welkom bij het nieuws. Welkom hier nu. Super. Praat je naartoe? Goedenavond, welkom bij Pil en Maas vandaag. Ja, PNM. Dat is wel. Oh, PNM vandaag. Ja. Welkom bij PNM vandaag. Het Limburgs dialect staat volop in de belangstelling en daarom deze uitzending in het blad. Ik ben. Want ik lees het ook in een eigen dialect. Niet veel. Ik probeer het. Maar dit zijn ze echt de SJ-klank, zo wie van dat in Zuid-Limburg kennen. Ik ben Lotte en Suus. Nee, dat was alleen. En wat? Deze zit alleen en ik dan het alleen. Ik ben Suus. Ik ben Bestie Suus en in de serie Plat in het Ploeg maken we kennis met de Limburgse cultuur en natuurlijke dialect. In Piel en Maas wordt volop dialect gesproken en beleid. Dit was het nieuws voor vandaag. Meer kent ze leven op www.omroeppnm.nl. Lezen. Lezen. Oh, dat is een tikfout. Oh ja. Instellingen en daarom deze uitzending in het plant. Ik ben Bestie Suus. Dit werd uitgezonden. Maken we. Wat moet ik dan zeggen? Suzanne Berghoff. Wat moet ik zeggen? Ze echt in Piel en Maas. Nee, Peel. Peel. Maar in het Hellisch is het Piel. Nee. Oh, je zegt Peel. Peel, jazeker. Oh, Peel. Maar je schreef Piel. En de piel is op het scheet. Oké, even terug naar de rondleiding. Dan maken we planning voor de dag, wat we allemaal gaan doen. Maar er kan altijd iets tussen komen. Hè? En dan moest je ook ontzettend flexibel zien. Want wat we gepland hebben, dat moet doorgaan. En de rest wat erbij kunt er ook echt dan ook nog eens een keer bij. Hè? Ja. Dus dan moest ik dan maar geen pauze pakken, flexibel zien. Hup, om 5:30 in plaats van de pauze. Ja. Nog een item toe, wat nog om 5:30 op zender moet. Ja, want als er een grote brand is, dan moesten we er naartoe. dan moesten ze mij nemen in het nieuws. Want we starten met de rondleiding. Ja. Dus neem eens Piel. No. Ja, ik woon in de Piel. De Piel. En de Piel, dat is de Peel. Peel, Ja? de natuurlijke De naam is het liefst Peel en Maas. Ja, ik zeg altijd Pil en Maas. Peel en Maas. Ja. Naam, Peel en Maas heb ik nooit anders horen uitspreken dan Peel en Maas. Nooit Pielen en Maas. Dat is de eerste keer dat ik het nou huur van ook. Eerste vraag. Is het Peel en Maas of Piel en Maas. Ik vind Piel wel leuk. Moet de klemtoon nog goed leggen. Piel. Piel. Piel en Maas. Piel en Ja, Maas. Piel en Maas. Piel. wie de rondleiding werd wel gaat van onze verbeelding gevraagd. Beneden heeft televisiestudio, hè? Dit is televisie. Ja. Ja. En beneden waren de radiostudio's. ja. Maar dan willen we de radiostudio's willen we ook naar boven brengen. Dat alles boven is en Ja. niks meer in de kelder. Alles ben jij. De redactie, radiostudio's en televisiestudio's. Ja, en als ze nou iets wil inspreken, dan moet iemand op beneden naar de radiostudio. Zo wie het werken dat toch al wel net zijn. 5 hours later. radiostudio. Ah. Zoiets kunt ook boven dadelijk. En kent zichzelf ook radio maken? Ja, ik heb wel liedjes en zo instarten. Ja, echt een hele uitzending aan elkaar geprotten. Dat wil ik ook leveren over aan mensen die dat iets beter kennen. Want waarom zijn het er zoveel? Ja, deze dus voor alle microfoons die hier zien. Dit is als iets was afspelen van de computer in die uitzending. En dit is als iets op is genomen, hey, een voice-over of zo, en nu wil ze die terugluisteren. Of die uitzending wil ze even terugluisteren. Dan, dit is voor muziek in te starten, voor een jingletje in te starten. 11 minutes later. Deze is dan wat ooier en hier kunnen we ook podcast opnemen. Dan is het hele techniek. Oké, dat geldt dan wel als het dichterbij ligt. Dit is onze tv-studio. Oh, dit ziet er cool. Oh, wow. Ja. Dit is echt super profi. Ja, en hier zit de presentator dan. Er is een scherm op de achtergrond en door spullen dan foto's af wat dan past bij. En ook echt indrukwekkend met al die lichten en zo. Dat ze Ja, want daarboven zie je nog meer lichten. Dus als we echt een talkshow hebben, dan
Die aan, die echt alle lichten. Welkom bij aflevering 4 van Plat in de Ploeg. Veel zin vandaag bij Omroep PNM. En van nummer ik met in de dagdagelijkse dingen van de omroep. Het redactiewerk, Productie. achter de schermen en uiteindelijk ook een nieuwsuitzending. Ik wil zeggen aan het creatieve proces. Vind ik ook heel belangrijk. Dus kijk allemaal vanavond naar het nieuws Want- in 6 uur. Want misschien zien ze wel een van ons op de tv. Als jullie dadelijk het nieuws komen presenteren, dan stonden jullie P. Dat is de autocue. Oh, dat is wel een goede leesafstand. Ja? Vind ze? Wat is de autocue dan? Dat. Weet je wie een autocue werkt? Nee. Hier zit een camera achter en die filmt dich. Ja? En hier komt die tekst te staan. Dus dan lees eigenlijk gewoon die tekst voor. En de autocue camera filmt dich. Ja. En dan kijkt ze eigenlijk recht in de camera terwijl ze die tekst aan het lezen is. Moest ze natuurlijk niet vasthangen in de zinnen. Met een dyslexie. Ik neem jullie heel even mee naar de regieruimte. De regisseur bepaalt eigenlijk welk beeld in de uitzending komt. Dus als we een talkshow hebben, net zoals gisteren op camera 1 is dan de presentator, 2 is de gast, 3 waren de andere gasten en 4 dat is dan een totaalbeeld. Dus dan kan ze eigenlijk switchen tussen welke camera de stig in de uitzending wil. Tijd voor het eerste item. Versproken Lisette Hilkens over de cursus Limburgs. En werd georganiseerd in de bibliotheek Maas en Peel. Oh ja. Kunt ze nog oefeningen doen? We gaan een nieuw item opnemen over de Limburgs dialect. En de bedoeling is natuurlijk dat jullie Lisette gaan interviewen. Ja. Hier dichtje sta ik heel langs de camera. Oké. Je hebt een cursus Leef Limburgs georganiseerd. Wat is dat? Dan leren de mensen Limburgs kennen. Veel mensen denken ook dat ze heel veel moeten schrijven. Maar Limburgs is echt een spreektaal. Dus het gaat voornamelijk om het praten en met elkaar kunnen verstaan. De cursus is juist geweest. Kunnen we een nieuwe cursus verwachten? Ja, dit was eigenlijk zo ontzettend leuk. In najaar komt er een nieuwe cursus. Dankjewel. Hoeveel Limburgse kinderen bij u zijn op dit moment? Oh, dat is een hele goede vraag. Dat durf ik echt niet te beantwoorden. Er komen er echt steeds meer. We zien echt in de loop van de afgelopen 2 jaar dat steeds meer mensen ook inzien dat het gewoon hartstikke goed is en leuk. Dat het ook echt bijdraagt. Je hebt begrepen dat de beukje in het Limburgs voor de kinderen goed weer uitgeleend. Klopt dat? Ja, want we waren al op zoek net naar een aantal beuk, maar er zien er gewoon geen meer. Dus dat is alleen maar goed. Dus ze zien allemaal uitgeleend op dit moment. En laat dat ook maar lekker zo verder gaan. Ja. de taalboom. En doe het kapels, want we zien hier in Panningen. Dat is dus het Limburgs Kapels, daar ben ik wel heel benieuwd naar wie dat ondersteunt. door het kapel. Dat is eigenlijk heel simpel, maar dat is in heel veel dialect. Wat vind je? Ja, ik voel wel dat wat ze gewoon zegt. Ik voel de T-druk een beetje. We zijn nu onderweg naar het tweede nieuwsitem dat we gaan opnemen in mei al. Ik weet nu al gaat beter wie het allemaal in zijn werk gaat. Dus ik denk dat ik me dadelijk ook ga mijn gemaakt voel. En dichtjes? Ik voel me wel T-druk me gemaakt. Vind mij al wel schattig. We zien hier vandaag een mail en we gaan hem eens interviewen, Lotte. Wij gaan voor interviewen. Versmeekt is Peter Daniels en Roel Peters. Oh, twee lu. Okay. Ja, ik weet alleen maar Peter Daniels. Kun je er zo zo'n bij met de microfoon? Sluit er aan, Lotte? Nee. Mag ik? Ja, dan hoef ik even een stukje nog veel, want anders kun je ook... Ik sta nu vandaag met Peter Daniels in Meijel. Peter, kan je een beetje vertellen over Westig Best? Ja, inderdaad. Ik ben Peter Daniels, geboren en getogen hier in Meel. Een echte Meelse. Meelse. Een echte Meelse. Wat betekent eigenlijk de Meelse taal voor dich? Ja, de Meelse taal is natuurlijk de moederstaal waar ik mee opgegroeid ben. Er waren ook nog familie die allemaal Meels waren. Maar in ieder geval, we zijn in het Meels opgevoed. En uiteraard waren we er snel door achter Meel een heel unieke taal. Hè. En die hebben ze inderdaad, zijn we met de heemkunde onder leiding van Herman Kromvoets. Die hebben rond 1993 al een Meels woordenboek gemaakt. En vervolgens hebben we toch wel in de gaten gekregen, ook door het feit dat er steeds minder dialect gepraat werd. Want dat is niet verkeerd bedoeld. In Meel is dat dramatisch zo slecht en zo weinig als er nog dialect gesproken werd. En dat heeft ons wel extra gemotiveerd om zeker ook de stichting
prot meer mails op te richten. Mails onder de jeugd is eigenlijk dramatisch. Zijn er eigenlijk ook nog jongelui die zich daarvoor inzetten? Eens kijken of we Roel kunnen interviewen. Lustig. Zullen ze bij die fonteinen gaan staan? Ja, wel heel leuk. Ja, vind je leuk? Oh ja, neem me maar met. Ben je ja, tevreden? dat kan ze echt goed vertellen. Als zuster heel profi uit met die microfoon. Nou, wacht maar tot je aan het woorden is. Ja. Zus praat ik er wel doorheen. Ja. Was alleen maar antwoord te geven op haar vragen. Nou, kun je een plekje Ik bij ga de een fontein. appel deze pakken. Ja. Zegsburg Kalle, ja. En Ik mails? weet niet. Ik zeg praten. Even tactiek. Wat is die boodschap? Ga ik gewoon in de ogen aan blijven kijken? Ja, dan weg hè? Ja. Hoi Roel. Oh, sorry. Ja. We zijn al erg proactief. Stuur me maar gewoon aan, Silke. Begrens me maar. Praat maar mails. Spreek je het goed uit, mails? Ja, prot maar mails. Dus, Praat maar mails. ja. Oké, top. Ja, mijn naam is Roel Peters. Ja, wat ik in ieder geval doe in het bestuur. Ja, ik heb in ieder geval een belangrijke taak om in ieder geval mails proberen door te geven aan de volgende generatie. Toen het mails woordenboek is uitgekomen, hebben er 4 leraren ervoor gezeten. En hebben eindelijk een spellingssysteem bedacht. Het zijn initiatieven dat op dit moment al wordt gedaan. Wordt dat al overgedragen aan die jongeren? Ja, vanaf het moment dat ik het koos, vond ik in ieder geval heel belangrijk om de drempel ook licht te houden naar de jeugd. Ik ken op zich wel best wel veel mensen in mail. Ja, die zijn ook niet te beroerd om mij dan ook een appje te sturen van goh Roel, ik wil dit heel graag op zijn mail schrijven. Kan ik me daarbij helpen? Even daar zijn er ook nog andere initiatieven die lopen. Met de basisschool en bijvoorbeeld het Peelgeluk hebben ze een boek uitgebracht waar ook dialect heel erg naar voren kwam. We hadden het de Brabanders genoemd. En ik denk dat daar ook juist het belangrijkste ding is van ons dialect. Ja, echt die combinatie van het Limburgs en Brabants. Ja, zeker. Chic om te horen. Ja. Ik denk dat het van hebben. Ja. Suus, weet je wat leuk is? Dan kan ze zo bedenken, ik neem voor iedereen bedankjes met. Maar als ze bedankjes niet geeft, dan... In de challenge battle ik tegen Suus om erachter te komen wie het best heeft gewerkt in de ploeg. Het stijt zich wel goed. Oh, wat grappig. Oei, mijn gezicht is glimmend. Ik heb echt 0 ervaringen met. Dit is PNM vandaag. Met vandaag, hoe wordt het dialect beleefd in Peel-en-Maas? En verder. En verder. Heldense Visvereniging viert 50-jarig jubileum. Helden is 2 Jeux de Boelbaan en Rieker. En deelnemers trotseren stormbaan Balo Batter. Dit is PNM vandaag, van woensdag 11 juni. Feest bij de Heldense Visviever van de Ruisvorm. Feest bij de Heldense Visviever de Ruisvorm. De Visvereniging viert de zaterdag 50-jarig jubileum. De Visvereniging viert de zaterdag 50-jarig jubileum. En wat is nou een bijzondere plek dan de groene omgeving van de Viever zelf? Dit was het nieuws voor vandaag. Dit was het nieuws van vandaag. Tot morgen. Tot morgen. Dat is Lotte's voice over wel beter. Ja. En dan nu de uitslag van de challenge. Nee, echt? Dit is PNM vandaag. Met vandaag, hoe wordt het dialect in Peel-en-Maas beleefd? En verder, Heldense Visvereniging viert 50-jarig jubileum. Ja, Silke, dit heeft de winnaar uitgekozen, hè? Ja, best je er niet blij mee? Nee, nou ja, ik dacht, ik ga even verhaal halen. Nee, Silke is er niet. Ik vond gewoon het dialect, de uitspraak vond ik beter. Ja, en ik vond het gewoon eigenlijk wel een heel leuk plaatje. Ik vond het wel passen. Ja. Kijk, ik moet ook als jaarste. Dus ga je natuurlijk... Dat wordt een strategische keuze voor mij. Ja, maar dit hebben ze vorige keer vals gespeeld. Dus, Dit was het weer. De 4e aflevering van Platten. Dit moest het eigenlijk doen, want tegen staat er ook beter op. Ik voel me een beetje schuldig, Lotte. Ik vind toch een klein beetje schuldig dat ik heb gewonnen, want dit was wel echt die ding. Absoluut niet saai. Ik vond het echt een hele levendige dag. We zijn op kantoor aan het werken, maar dan ga je ook af en toe even een uurtje opnemen en daarna weer editen. Het is echt wel werk dat bij me gepast. En het is bij een kleinere omroep is het ook veel dynamischer. Dus dan, dan heb je niet een cameraman en een geluidsman, dus dat is alles zelf. Ja. Het geeft je heel veel creativiteit en vrijheid. En dat was ook wel... Ja, dat is eigenlijk wat ik met vloggen en zo ook dan. Ja. Dit was het weer. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer bij Plat in de Ploeg. Hoi hoi! Hoi!